Goeiedag. In deze video wil ik graag aandacht schenken aan de hondstraf. En de hondstraf is een veel voorkomend gewas, maar hij is ook heel waardevol. Want er is bekend dat al minstens 2000 jaar geleden de hondstraf medicinaal gebruikt werd in de oudheid. Maar ook werd het gekweekt in de kloostertuinen. Nou, hondstraf is een altijd groen blijvende plant. Maar waarschijnlijk moet je wel even zoeken, want hij groeit graag op onopvallende plekken. Hier groeit hij een beetje in het gras. Hij houdt van de schaduw, maar hij groeit altijd een beetje achteraf. Het is een kruiper, dus hij groeit laag bij de grond. En in principe kun je hem het hele jaar door vinden. Alleen als het vriest, dan verdwijnt hij. En het heeft vannacht gevroren, dus op het moment is hij niet zo heel erg mooi. Alleen in het voorjaar valt hij op, want dan krijgt hij vierkante stengels die omhoog groeien. En dan krijgt hij hele schattige blauw-paarse bloemetjes. De bladeren hebben de vorm van een oor, maar er zijn meer planten die erop lijken. Dus wanneer je hondstraf nog niet kent, dan raad ik je aan om even met een kenner de natuur in te gaan. En op het moment dat je dan hondstraf voor je hebt, dan zou ik hem even ruiken en even goed kneuzen. Want als je die geur eenmaal kent, dan kun je daar altijd hondstraf aan herkennen. Nou, de naam hondsdraf, een hond in een draf, is best een vreemde naam. Er zijn meerdere verklaringen, maar eentje daarvan die, vind ik zelf wel verklaarbaar. En dan komt het van het oud-Hoogduitse woord Gundrave. En rave betekent rank en Gund betekende eigenlijk wond of sfeer of etter. Dus een wondrank krijg je dan. Want hondstraf is in de geschiedenis vooral gebruikt bij hele vieze, etterende gezwellen en plekken, abscessen, rottende wondinfecties en dergelijke. En men kauwde dan op de bladeren en dan maakten ze op die manier een papje. En dat papje dat deden ze dan op de huid. Maar dat deden ze niet alleen bij mensen, maar ook bij het vee en bij andere dieren. En ook niet alleen op de huid, maar ook in de ogen. Want hondstraf schijnt heel goed te helpen bij jeuk in de ogen, bij eczeem, bij ontstekingen en dergelijke in de ogen. Alleen is het dan raadzaam om dat sap uit dat papje te halen. En onze voorouders hadden een hele mooie manier om dat op de ogen te brengen, want dat deden ze met een veer. Maar wanneer je bijvoorbeeld een hond of een konijn hebt die last heeft van zijn oog, dan kun je dat ook bijvoorbeeld in een spuitflesje doen. En wanneer je het zelf hebt, dan kun je dat bijvoorbeeld op een wattenschijfje doen en dan ga je een tijdje liggen met die wattenschijfjes met hondstrafsap op je ogen. Maar dat papje, dat vinden mensen misschien een beetje vies om te maken door het te kauwen. Maar dat deed het vroeger expres, want die geneeskrachtige stofjes die zitten eigenlijk verpakt in de cellen. En door het kauwen kwamen ze los uit die cellen. En door de warmte van de mond werden die stofjes geactiveerd, waardoor ze dus beter werkten. Maar dat kun je ook op andere manieren doen. Je kunt bijvoorbeeld een vijzel pakken of een staafmixer. En wanneer je dan een beetje warm water bij doet, want in je mond heb je natuurlijk speeksel wat je erbij doet. Maar als je dan een beetje warm water erbij doet, dan komen die sappen wat beter los. En dan kun je het gebruiken. Nou, net zei ik al dat de hondstraf kan helpen bij jeuk in de ogen of ontstekingen in de ogen. Maar het kan ook helpen bij jeuk en ontstekingen op de huid. Bij eczeem bijvoorbeeld of bij roos op het hoofd. Maar het kan ook nog verlichting geven bij de prik van de brandnetel. De hondstraf is een van de bekendste kruiden die dat kan verlichten. En dan kun je het blad over je huid wrijven. Of je maakt thee of een zalf of je doet iets anders met hondstraf. En dan kan je dat erop smeren of spuiten. Vroeger maakten ze bier van hondstraf. Want ze hadden ontdekt dat hondstraf het bier helder maakt. Maar degenen die dat dronken, die ervaarden ook dat hun hoofd helderder werd. En dat klopt wel, want hondstraf, een van de beste eigenschappen van de hondstraf, is dat hij de lymfeklieren in het hoofd kan activeren. En je hebt een heleboel lymfeklieren in je hoofd. En het doel van die klieren is
vocht te reinigen en overtollig vocht afvoeren. En daarom werd hondstraf ook gebruikt bij allerlei klachten aan vocht in het hoofd. Slijm, verkoudheid, holtes die dichtzitten, hoest, Maar ook bijvoorbeeld bij klachten die ontstaan door te veel vocht in je hoofd. Bijvoorbeeld hoofdpijn, wanneer die ontstaat, wanneer je holtes zo vastzitten en je zo'n druk ervaart. Maar ook bijvoorbeeld bij wanneer iemand heel veel vocht in zijn hals vasthoudt. Daar staat de hondstraf echt op bekend dat hij dus het lymfesysteem in het hoofd kan activeren. Nou, hondstraf is ook een tonicum voor de oren. En vooral als oorklachten ontstaan zijn door te veel vocht en druk in het hoofd. Zo kun je het bijvoorbeeld gebruiken bij een loopoor, bij een ontsteking in het oor. Maar het wordt ook gebruikt bij doofheid en bij oorruis. En vroeger deed men dan warm hondstrafsap in de oren. En dat kun je heel makkelijk verwarmen door het op een lepel te doen. En die hou je even boven een kaarsje. En dan kun je het of zo ingieten of je doet het op een wattenbolletje en dan stop je dat in je oren. Maar je kunt het ook doen met warm hondstrafolie bijvoorbeeld. Je kunt ook een blaadje kneuzen. En dan kun je dat in je oren doen. Maar dan raad ik je aan om wel het steeltje erbij te doen. Want ik heb het ook wel eens gedaan. En toen was ik dat steeltje vergeten. En toen kreeg ik hem bijna niet uit mijn oor. Je zult ervaren als je dit in je oor stopt. Dan voel je iets in je oor. En ik kan het eigenlijk niet zo goed verwoorden. Maar ik raad je aan om het gewoon zelf eens uit te testen. Alleen ken ik helaas nog niemand in mijn omgeving die het geduld heeft gehad om dit vol te houden. Want je moet dit een paar keer per dag doen. En voor een langere periode. Maar in elk kruidenboek wat je leest over hondstraf staat vermeld, het kan ook bij doofheid en bij oorruis kan het verlichting geven. Dus ik hoop eigenlijk dat iemand van jullie dit zou willen uittesten. En dan hoop ik dat je je ervaring onder bij de reacties bij deze video wilt vermelden, zodat ook andere mensen het kunnen lezen. Nou, omdat hondstraf heel goed is voor de oren, kun je dat heel goed onthouden aan dat blad, wat natuurlijk die vorm van het oor heeft. Maar we hebben ook organen met diezelfde vorm. En dat zijn de nieren. En nu blijkt dat hondstraf ook heel goed is voor je nieren. Hij zorgt dat de nieren harder gaan werken, waardoor je meer vocht zult kwijtraken. Je zult dus vaker een toilet moeten bezoeken wanneer je hondstraf gebruikt in een kuurtje. Waarschijnlijk als je het 1 keer gebruikt dat je het nog niet meteen merkt. Maar hondstraf kan ook overtollige zuren uit het lichaam halen. En misschien heb je er wel eens van gehoord dat je lichaam een bepaalde zuurgraad nodig heeft om goed te kunnen functioneren. De pH-waarde noemen ze dat. Maar door bijvoorbeeld verkeerde voeding, te weinig beweging of juist te veel beweging, want dan krijg je spierpijn, krijg je ook verzuring. Daardoor kun je allemaal last krijgen van verzuring. En dan zou je dus hondstraf daarvoor kunnen gebruiken, want die staat er bekend om dat het die zuurgraad in balans brengt. Nou, op internet kun je daar heel veel informatie over vinden, want heel veel lichamelijke klachten die worden veroorzaakt door verzuring. Nou, ik heb daar wel een mooi voorbeeld van, want een kennis van mij had last van zijn schouder. En dat bleek een peesontsteking te zijn die veroorzaakt werd door kalkafzetting in de pezen. En dat deed heel veel pijn en de arts die raadde aan om daar een spuit in te zetten met ontstekingsremmers. Maar mijn kennis wilde dat niet. Dus die vroeg aan mij, weet jij niet wat? Ja, ik ben geen arts en het menselijk lichaam is best ingewikkeld. Maar ik bedacht me dat dit misschien wel zo'n klacht zou kunnen zijn die veroorzaakt werd door verzuring. En toen dacht ik dus aan hondstraf, omdat hondstraf dus een heel veilig kruid is om in te nemen, mits je hem niet mits je geen overdosis neemt. En mijn kennis heeft toen 3 keer per dag de tinctuur van hondstraf ingenomen. En langzamerhand verminderde de pijn en uiteindelijk was hij dus helemaal weg. Dus dit is een heel mooi voorbeeld van hoe kruiden kunnen werken. En je zal nergens in een boek zien staan dat hondstraf werkt bij een kalkafzetting in een pees. En misschien werkt het ook niet bij iedereen, maar bij deze persoon had het heel goed geholpen. Dus dat was natuurlijk hartstikke mooi.
van hondsdraf is ook bekend dat hij zich kan binden aan zware metalen en dat hij ze dan veilig uit het lichaam kan verwijderen. En vroeger had je vaak dat schilders die verfden nog met verf met lood. En die konden er heel ziek van worden. En berucht waren toen de loodkolieken. Dan kregen ze ontzettende pijn in de maagstreek. En destijds moesten de schilders dan regelmatig aan de hondsdraf om te zorgen dat dat lood afgevoerd werd. Nou, als laatste wil ik benoemen dat hondsdraf ook bekend staat dat hij rustiger kan maken. Het staat bekend bij nervositeit, angst, stress en dergelijke. En dat was de reden dat vroeger soldaten die op het veld moesten vechten hondsdraf aten. Want die namen dat dan om rustig te blijven. En dat gebruik schijnt zo algemeen bekend te zijn geweest, waardoor hondsdraf een bijnaam heeft gekregen soldatenpeterselie. En de soldaten die aten het dan gewoon van het veld. Alleen mag je niet te veel hondsdraf eten. Want misschien heb je ook wel eens gelezen dat het giftig is. Op internet kan je dat wel lezen. Maar in kleine doseringen is hondsdraf heel veilig. En je kunt dan, als je het gebruikt, gewoon een paar blaadjes toevoegen aan een salade of aan een smoothie of pesto of iets dergelijks. En ook als je thee maakt, dan doe je het maar van een paar blaadjes. In het voorjaar, op het moment dat hij gaat bloeien, of eigenlijk vlak voor de bloei, dan werkt hij het krachtigst. Dan zitten er de meeste geneeskrachtige stofjes in. En wanneer je hondsdraf wilt drogen, dan kun je dat het beste dus aan het begin van de bloei doen. En dan plukt het ook wat makkelijker, want dan staat het gewoon, zoiets denk ik, boven de grond. En dan neem je dus of een paar blaadjes per kopje, of je neemt een theelepeltje met wat verkruimelde gedroogde hondsdraf. Daar doe je water wat net van de kook af is overheen. En dan laat je het eigenlijk nog even 10 minuten staan. En ik doe dat het liefst op een theelichtje, want dan blijft het even warmer en dan trekt hij beter. Alleen wordt gezegd dat hondsdraf niet al zijn geneeskrachtige stofjes afgeeft aan water. En dat is de reden waardoor sommige mensen eigenlijk een soort thee maken van melk. Of ze doen een scheutje melk of een beetje kokosolie door de thee. Maar je kunt ook, nadat je de thee gemaakt hebt, de bladeren gewoon opeten. Dan krijg je alle stoffen binnen. Er is ook tinctuur te koop van hondsdraf. En er zijn capsules te koop van hondsdraf. En hoe je die moet gebruiken, dat staat wel op het etiket. En anders kun je het vragen aan de verkoper. Nou, wanneer je echt een kuur wil doen, en een kuur, dan neem je meestal 2 of 3 keer per dag neem je dan iets van de hondsdraf in. Dan wordt dat afgeraden aan zwangere vrouwen en aan vrouwen die borstvoeding geven. Omdat er geen onderzoek naar gedaan is. Het mag wel aan kleine kinderen gegeven worden, maar dan geef je gewoon een veel lagere dosering. En het is dan vooral goed voor kinderen die altijd met een snottenbel bijvoorbeeld lopen. Ja, probeer echt babytjes met een theelepeltje thee. Wat grotere kindjes, die geef je misschien een borrelglas met thee. En eventueel doe je daar een beetje vruchtensap bij, zodat ze het binnen krijgen. Maar als het een beetje lauw of warm ingenomen wordt, dan werkt het meestal wel ietsje beter. Wanneer je ernstig ziek bent of medicijnen gebruikt en je wilt een kuur volgen, is het raadzaam om dat wel even te overleggen met een deskundige. Want bij sommige medicatie heb je een wisselwerking met het kruid. Nou, als laatste wil ik zeggen dat ik ook nog een berichtje tegenkwam op een buitenlands forum. Er was een boer en die had mond- en klauwzeer bij zijn koeien. En die heeft hij met succes behandeld met hondsdraf. Alleen stond er niet bij hoe hij dat gedaan had. En het was een oud berichtje eigenlijk, dus ik kon ook niet meer reageren. Maar als je daar, mocht je in die situatie zijn, kun je het altijd proberen. Ja, maak papjes en doe die op de huid. Ik heb ook pas een verhaal gehoord van een schapenboer die ook zijn schapen met blauwtong heeft genezen. Ook door de kruiden thee te maken. Maar ook inderdaad de restjes kruiden van de thee ook allemaal in die bekkies gestopt. En die had ook weegbree uitwendig op de gewrichten gedaan en dergelijke. En dat was ook gelukt. Dus geef het niet snel op.
En vraag desnoods, want het is natuurlijk heel veel werk, vraag of iemand je hierbij wil helpen. Ik denk dat heel veel mensen dat best wel interessant vinden om te zien hoe dat gaat. Zo heb ik een keer een koe behandeld met een hele grote wond. En dat vond ik echt ontzettend interessant om elke dag terug te komen om te kijken hoe mooi die wond genas met kruiden. Ik hoop dat jullie net zo enthousiast zijn geworden over dit kleine honddraf als dat ik ben. En ik hoop ook dat jullie er wat mee gaan doen en deze kennis weer zullen doorgeven. Want dan zullen de generaties na ons ook kunnen profiteren van deze kennis. Nou, bedankt voor jullie aandacht en ik zie jullie graag weer een volgende keer.